RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Free as we are. Wie ga ik aan de microfoon zetten? Deze microfoon wordt bemand door Astrid van Nieuwenhoven. En Free as we are bestaat ook uit... Sido. En voor Erik. Dit is een gelegenheidstriootje wat een beetje uit de hand begint te lopen, omdat het toch wel heel erg leuk is. Akoestische gitaarmuziek met meerstemmige zang.